Selamat pagi saudara-saudari. Jemaat yang Tuhan kasihi, kami minta perhatian atas berita gereja pada hari ini. Gemeente Yesus Kristus di Vogelfoon, Kerk de Gemeente ini. Ibadah hari ini dipimpin oleh Penatua W. Ayat. De dienst wordt vandaag geleid door ouderling W. Ayat. Ibadah tanggal 16 Februari mulai pada jam 1 siang dan sekolah Ahad mulai jam setengah 12. De zondagdienst op 16 februari begint om 1300 uur en de zondagschool om 11:30. Hasil collecte dan pemberian pada tanggal 2 Februari sebesarnya collecte €90,15, collecte online €15, pemberian €86,30, aksi €57,70, maghrib €11,40, Hosiana €4, kolekte habis bulan €49,55 dan sebanyaknya anggota yang hadir 54. Para majelis yang bertugas dalam minggu ini ialah zoals het zeker. De dienst moet de kerkraadslid van deze week is jaar zeker. Kami bareng majelis sampaikan terima kasih atas perhatian saudara-saudari yang selamat beribadah. De kerkraad wenst u gezegende dienst toe. Untuk sambut firman Tuhan kita undang jemaat berdiri dan kami menyanyi dari PNG 308 ayat 2 om het woord des Heren te verklaren voor jullie allemaal opstaan en voor te bereiden zodat we straks gaan zingen uit PNG 338 vers 2. Nantilah hai jiwa hendak sabar karena firman Tuhan sudah benar mesti benar. Selamat pagi jemaat sekalian, begitupun keluarga yang berduka yang di tengah-tengah kami. Mari kami mulai ibadah ini. Pertolongan kami itulah dengan nama Tuhan yang sudah menjadikan langit dan bumi, yang peliharakan kasih kesetiaan-Nya selama-lamanya dan tidak tinggalkan perbuatan tangan-tangan di dalam kami. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen de werken zijner handen. Karunia adalah bagi kamu dan sejahtera daripada Allah Bapa dan daripada Yesus Kristus Tuhan kami dan daripada Roh Kudus. Amin. Genade zij u en vrede van God de Vader en van Jezus Christus de Heer en van de Heilige Geest. Amen. Ik verzoek u gaan zitten. Naast pembukaan terambil dari Matius 4 ayat 19. Yesus berkata kepada mereka, mari ikutlah aku dan kamu akan memberikan penjara manusia. Jezus zei tegen hen, kom, ga met me mee. Ik zal jullie leren om mensen te vangen in plaats van vissen. Kita mengundang jemaat, mari kami menyanyi dari BNG 391 ayat yang pertama dan ayat yang ketiga. Di jalan Yesus Tuhan. Di jalanku ku diiringi, ku dituntun
Kristus Tuhanku, apa yang kurang lagi jika Dia padaku, diberi damai sergati, asal imanku teguh, suka duka dipakainya untuk kebaikanku, suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Dia punya kesamaan kasih Tuhan yang mesra, dinyanyikan perhentian di rumahnya yang makam. Jika jiwaku membungkuk meninggalkan dunia, ku nyanyikan artinya kasih dan pemimpinnya, ku nyanyikan artinya kasih dan pemimpinnya. Tidak terjemah. Marilah kita merendahkan diri di hadapan Allah yang Maha Kasih dan Maha Murah, serta mengaku segala dosa dan kesalahan kepadanya. Mari kami berdoa. Barmhartige God en Vader, het leven is een leerproces. Aldoende komen wij achter wat waar is en onwaar. We trachten te achterhalen wat goed is en wat fout. Soms zo vastgeroest in wat wij als absolute waarheid vinden. En zo alle mogelijkheden en mensen uit te sluiten. Vergeef ons wanneer wij niet zo vriendelijk zijn om het goede na te streven. Vergeef ons, o Heer, wanneer wij mensen hebben afgedaan in onze ogen. Vergeef ons, o Heer, in Jezus' naam zo bidden wij. Amen. Pemberitaan kami ya Allah, selaku hamba Yesus Kristus, kami memberitahukan keampunan kepada masing-masing orang yang sudah mengaku dosanya dengan memandang kepada salib Tuhan Yesus di Golgota, Efesus 2 ayat yang pertama sampai ayat yang kelima. Tetapi Allah yang kaya dengan rahmatnya, maka sebab besar kasihnya dilimpahkannya kepada kita tatkala kita mati, oleh sebab kesalahan kita sudah menghidupkan kita beserta dengan Kristus, maka dari sebab anugerahnya kami diselamatkan. God echter, die rijk is aan erbarming, heeft van zijn liefde, waarmee hij ons heeft liefgehad, ons hoewel wij dood waren door de overtredingen, medeleven gemaakt met Christus door genade en geworden. Amen. Kita undang Tuhan, mari kami menyanyi dari yang ke-358 ayat yang kedua, yang gabungan sengsara. Yang tanggungan sengsara dan sisa dosaku, dari kuatnya tangan Tuhan, ku tinggalkan semua dan turut Tuhanku yang untuk iman panggilan tetap. Dan jika iblis coba yang tidak setia, maka ku tolong Tuhanku, burung marahku yang dilempar dan tidak dimusnahkan. Ia sajalah terkasih
bagiku. Bersama. Ik geloof in God die ook als populair deed, die hemel en de aarde geschapen heeft, en die op de berg van de zakkoe de levensadem inblies in de olivoeren. Ik geloof in Jezus Christus, die als Epimanius onder de Pideminiamoia onze ring is, met de God van Abraham, Isaac en Jacob, en wiens leven gekenmerkt werd door grenzeloze liefde. Want hij die zich als een offering aan de kruis ging, is gestorven en na 3 dagen weer opgestaan, zodat er van generatie tot generatie een mogelijkheid blijft met God de balans in het leven te hervinden. Ik geloof in de kerk als leefgemeenschap, geïmpliceerd door de geest van liefde zoals ik die ken in de moeilijkste samenleving. Het levensstijl van Ali Rasta Mitrasha, Lain Sayang Lain en Pelagando van bewogenheid en passie. Ik durf te geloven dat met deze verbondenheid en solidariteit er wereldwijd onder de hemel voldoende ruimte is voor de mensen om in alle rechtvaardigheid te leven onder de bescherming van populariteit, gisteren, vandaag en alle dagen van het leven. Amen. Kemudian Jumat dengan dari Itulah Studi Sehingga S pertama. Sungguh lembu Yesus. Sungguh lembu Tuhan Yesus memanggil aku dan kau. Lihatlah Dia, lihat menunggu aku dan kau. Hai mari datanglah, kau yang lemah, mari datanglah. Sungguh lembu Tuhan Yesus memanggil. Kau yang sesat, marilah. We gaan naar de schriftlezing voordat wij gaan lezen uit het Evangelie. Laat ons gezamenlijk eens bidden. God de Vader, u wilt ons nabij zijn, ons bemoedigen in ons geloof sterken. U wil ons laten weten dat u er bent. Zo open onze ogen, dat we ook mogen zien, Heer. Open onze oren, zodat wij kunnen horen, Heer. Open onze harten, zodat wij uw aanwezigheid mogen ervaren. En bewijs ons vandaag, Heer. Zo bidden wij in Jezus' naam. Amen. Toen we zagen naar Kitab. Het schriftlezing werd genomen uit het vers 1 tot en met 11. Toen hij eerst in de oever van het meer van Genesaret stond en het volk zich verdrong om naar het woord van God te luisteren, zag hij 2 boten aan de oever van het meer liggen. De vissen waren eruit gestapt. Ze waren bezig de netten te spoelen. Dan stapte in een van de boten die van Simon was en vroeg hem een eindje van het land weg te varen. Hij ging zitten en gaf de menigte ontwikkeling van het boot. Toen hij was opgehouden met spreken, zei hij tegen Simon: vaar naar de diepwater en gooi je netten uit, om vis te vangen. Simon antwoordde: meester, de hele nacht hebben we ons ingespannen en niets gevangen. Maar als u het zegt, zal ik het netten uitwerpen. En toen ze dat gedaan hebben, zwom er zoveel enorme schol vissen in de netten en die dreigden te scheuren. Ze gebaarden naar de mannen van de boot dat die hen moesten komen helpen. Nadat deze bij hen waren gekomen, voelden ze beiden de boten met zoveel vis dat ze beiden bijna gezonken waren. Toen Simon Petrus dit zag, viel hij op zijn knieën voor Jezus neer en zei: ga weg van mij, Heer, want ik ben een zondig mens. Hij was verbijsterd, net als allen die bij hem waren, over de enorme hoeveelheid vissen die ze gevangen hadden. Zo verging het ook Jacobus en Johannes, de zoon
De zonen van Zebdeus, die met Simon samenwerkten. Jezus zei tegen Simon, wees niet bang, voortaan zullen jullie mensen vangen. En nadat ze de boten aan land hadden gebracht, lieten ze alles achter en volgden hem. Berbahagia segala orang yang mendengar akan firman Tuhan dan suka meliharakan. Haleluya. Jemaat kami sudah tiba, sidang jemaat untuk serahkan persembahan selaku tanda syukur atas segala berkat kami. Berilah dengan sukacita dan ingatlah kemurahan dan kebaikan Allah dalam waktu. Mari jemaat kami menyanyi dari BLG 307 ayat yang pertama dan ayat yang kedua. Angin ribut menyerang. Bapa yang dalam surga, pada jam pada hari ini, kami datang di muka hadirat-Mu. Kami berdiri di meja persembahan ini, Bapa. Begitupun kami angkat hati kepada Engkau, ya Bapa. Minggu-minggu yang kami dengan berduka cita dari kesilangan, Kusi Ines, mata tepung, mati mina. Begitupun dengan Kusi Oli Kampung Ati, yang bersama dengan anak, cucu cici semua berada di keluarga di sini. Begitupun kami angkat hati kepada Engkau ya Tuhan, kasihlah kekuatan kepada mereka. Begitupun kami minta, Tuhan semua ambil urus ini dari tengah-tengah jemaat kami. Begitupun kami angkat hati. Tuhan juga mensayangi anak-anak. Sekarang mereka sudah yatim piatu ya Bapak, yang kami minta Tuhan. Dari Bapak dan Ibu kepada mereka, kepada anak-anak, cucu cici. Tuhan begitupun kasih kekuatan juga kepada Bishop Oli yang kehilangan saudaranya 2 minggu yang lalu, 2 minggu setelah yang lalu, Bishop Dora. Nah sekarang Tuhan sudah panggil Bishop ini juga. Tuhan, kami minta daripada-Mu, tolong mereka, kesembuhan mereka, kasih kekuatan berlimpah-limpah dari minggu yang akan datang ini Tuhan. Begitupun kepada jemaat.
Kami minta Tuhan, persembahan yang kami terima ini, kami semangat pakai kepada ruangan ini Bapak. Begitu kami minta. Tuhan kasih kekuatan jemaat-jemaat kami Tuhan, anak-anak jemaat. Dan juga hari ini tidak sampai hadir di dalam ibadah ini Tuhan, mungkin mereka sakit, kami tidak tahu yang Tuhan kami minta. Tuhan kesana menunjuki mereka yang sakit. Bapak, apa yang aku mau minta daripada ini Tuhan, Tuhan juga tahu hati mereka. Begitu pula aku minta Tuhan, memberi kekuatan kepada kami semua. Begitu pun Bapak, ampunilah dosa-dosa kami, apa yang kami perbuat dan tidak kena. Dan kami minta ini anak Tuhan Roh Kudus. Terima kasih Tuhan. Amin. Berserah terus. Sorry. Lupa umat. Jangan marah.
gospelgroep. Ik doe mij gisteren nog eventjes door de telefoon eventjes een gedicht voorgesteld aan de kinderen. Droog je tranen, ik ben bij jullie. Ook kunnen jullie mij niet meer zien, maar ik denk dat als ik bij jullie ben, je voelt mij misschien. Droog je tranen, ik ben bij jullie en ik laat jullie niet alleen. Maar wanneer je verdrietig bent, ben ik altijd om je heen. Droog je tranen, mijn geliefden, ik ben nooit echt weggegaan. Ik verdien alleen mijn lichaam, maar elke dag blijf ik bij jullie staan. Kinderen, droog je tranen, ik ben bij jullie, allen. Heb vertrouwen, het is goed. Jullie mogen op mij leven en jullie mogen op deze aarde leven, totdat jullie mij straks weer ontmoeten. Mijn geliefden, God zegen jullie allen. En de overdenkingen, doe het iets anders. Gemeente in Jezus Christus, het verhaal over de wonderbare visvang uit het evangelie naar Johannes is veel bekender dan ons verhaal uit Lucas. In Johannes gaat het om herdenking en herkenning. Johannes de discipelen komt tot de belijdenis. Hij is de Heer. Bij het evangelie naar Johannes gaat het om vertrouwen, volgen en leven. Het gaat hier helemaal niet om de arbeid van de vissen. Het gaat hier om het bereiken van de mensen. Het vertrouwen in Jezus. Allereerst wil ik stilstaan bij het vertrouwen van de vissers. Petrus, Jacobus en Johannes. We zien hier dat Jezus weer druk bezig was met het heilswerk. Hij wist wat hem te doen stond. Zijn komst is om het naderende koninkrijk van God aan te kondigen in woord en daad. Hij werkte niet alleen naar de tempel of naar de synagoge. Maar Jezus zocht de mensen op, de armen, de verlamden en de blinden. Ja, voor de mensen die hulp nodig hadden, was hij er. Van heide en verre kwamen mensen om wonderen te zien. Zieke mensen die hopen op genezingen. Verdrietige mensen die hopen op troost. Zeker, Jezus had macht en liep daarmee te schokken. En naast die wonderlijke tekenen verkondigde hij de evangelie. De mensen verdrongen zich om dicht bij Jezus te gaan staan. En Jezus was genoodzaakt om in de boot te stappen en van daaruit de evangelie te verkondigen. Hij stapte in de boot die van Simon was. Toen hij was opgehouden met spreken, zei hij tegen Simon: vaar naar dit water en gooi de netten bij om vis te vangen. Simon antwoordde: meester, de hele was ingespannen en is gevangen. Maar als u dat zegt, zal ik de netten uitwerpen. Eerst was er twijfel. Jezus zoon van de timmerman. Simon, de ervaren visser. Visser doe je in nacht en dag niet overdag. Maar vervolgens het vertrouwen. Als u het zegt, het vertrouwen is de basis om Jezus te volgen. Het vertrouwen overstijgt soms de logica. Vertrouwen dat we in Jezus gezegd hebben, de Messias. Om vervolgens zich volledig te wijden aan Jezus' heilswerk. De zee is de wereld en dan de gebeuren. Er is op zee. De zee is symbolisch van angst, wanhoop en voor ondergang. Het is de noodtoestand waarin je geen vaste grond onder je voeten hebt. De omstandigheden waarin het water je tot aan de lippen staat. De diepte waar mensen in dreigen te verzakken. De wereld van vandaag is gelijk de zee. Overal is dreiging. Maar daarnaast is er zoektocht van de kerk om stand te houden in deze wereld. Kritisch kunnen we de vraag stellen of wij onze gemeenteleden kennen. Kennen wij de geloofleden, belevenis van onze jongeren? Nee. Bij de verandering van de tijdgeest wordt van de kerkleiders gevraagd om daar op te anticiperen. Maar uiteindelijk gaat het om de manier waarop wij mensen willen bereiken. Het net is de boodschap van eeuwigheid. Gemeenteleden, er is een wezenlijk verschil tussen middel en wijze. Het is net de middel waarmee mensen worden benaderd om tot geloof te komen. Het net is het evangelie, waar God zijn belofte aan mensen schenkt.
De belofte om vergeving van zonde en eeuwig leven door de genade die God schenkt met Jezus. Het vlees geworden woord. Bij de komst van Jezus Christus wil God de Vader aan ons allen kenbaar maken. Dat niets ons zullen scheiden van Gods liefde. Zo worden wij gevangen in het geloof. Maar dat wil niet zeggen dat er geen ruimte is. Maar juist dat er ruimte is om opnieuw te beginnen. Dat was gebroken in zijn geheel op de oever van het meer van Genazaret. Had Jezus dat altijd laten zien en horen. Het is de eeuwige onverantwoordelijke belofte. Hoor het eens over het boeg. Wanneer het net het evangelie de middel is, wat is dan de wijze? De wijze is de manier waarop wij menen het evangelie in het woord en daad te verkondigen. En in tegenstelling tot het net, velerlei manieren. In het evangelie dat Johannes oppert, Jezus om het net aan de rechterzijde te gooien, maar de discipelen hebben steeds over de rechterzijde het net uitgeworpen. In deze schriftgedeelte zegt Simon, meester, de hele nacht hebben wij ons ingespannen en niet gevangen. Het doet mij denken aan de gedachten van enkele vertegenwoordigers van de Rabbat-synoden die vonden dat we al genoeg hebben gedaan om jongeren aan te trekken. Alsof er geen andere mogelijkheden meer zijn. Wij zijn van het standaard, gegeven uitgegeven. We gingen uit van onze context, culturen, achtergronden, gemeenschappelijke geloofstraditie en toch. Jezus laat zien dat er geen volmaakte wijze bestaat. Een manier die niet verandert of verandering behoeft. De God van Israël maakt niet alleen gebruik van de herders, maar ook van de reizen uit het oosten. Terwijl fariseeën en schriftgeleerden het niet hadden begrepen. God heeft hen kwaad gebruikt om Jozef uiteindelijk tot zegen te zijn voor zijn familie. En voor de hele wereld die aan hongersnood leed. Jezus heeft de wetten van Mozes bij het Oude Testament anders geïnterpreteerd dan de schriftgeleerden en de fariseërs. Wanneer God het ook eens over andere boek kan gooien, waarom kunnen we dat niet? Want de vang springt redding. Het woord vangen betekent onttrekking uit de macht en van de dood. Het vangen van de vissen betekent de dood. Het vangen van de mensen betekent het leven teruggeven. Mensen redden van de ondergang. Mensen redden, daar gaat het om. Jezus zegt in dit verhaal, word niet zelf een redder van mensen. Wees een hand voor hen die door het leven bedreigd wordt, gered wordt uit de zee van geweld. Mensen redden die ten onder dreigend gaan, met ziekte, verdriet, onrecht, geweld, depressie, etc. Gevangen in het geloof is dus niet mensen het leven te ontnemen, maar levenskansen terugbrengen. Mensen weer helpen, mensen zijn zoals God het bedoeld heeft. Al meer dan 2000 jaar zetten de kerken en geloofsgemeenschappen hun netten uit. Maar er zijn ook velen die het schip ontvluchten. En dat zijn wij. Mensen of achter zich laten, dat zijn wij. Nu kan je veel tijd besteden aan het hoe en waarom en de keuze die mensen maken. Dat moet ook zeker gebeuren, maar ik denk dat de kerken en de geloofsgemeenschappen ook naar zichzelf moeten kijken. Haar netten dreigen te schudden, niet van de veelheid van vissen, maar van de slijtage. Ze moeten gerepareerd worden en gevangen. Vroeger is wat is het voorbij. Ook binnen de vrijzinnigheid kan gezocht worden naar eeuwig, uitstraling naar de wereld, inspiratie voor de volgende geslachten. Moedeloosheid is niet nodig van een middel die ons gegeven is. De wijze woorden mag veranderen. Dat hoort nu eenmaal bij de verandering van tijden. Dat is de wijze en niet de middel. Gods woord blijft eeuwig bestaan. En zolang wanneer wij de wereld bevaren, zolang mogen we vertrouwen op Mohammed varen. Jangan kita putus asa, karena firman Tuhan ada pada kita. Janganlah berubah, jangan harus diganti. Itu penting dalam zaman yang berubah. Itu caranya bukan sarana. Firman Tuhan tidak berubah dan untuk kekal selama-lamanya. Dan selama kita belajar di dunia ini, kita harus percaya bahwa kita mendapat selamat.
Amin. Recently, my Jesus, my Savior. Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your my comfort, my shelter, tower of refuge, strength, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord of the earth and sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the sea full and the sound of your name. I sing for joy and love. Wherever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise in you. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All my days, I want to praise wonders of your mighty love. Thy comfort, thy shelter, tower of refuge, sweet, let me breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord of the earth and sing. Power and majesty, praise to the King. The mountains bow down and the seas roar, and the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever alive, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Shout to the Lord of the earth and sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you.
Bapa di dalam surga, pada jam pada hari ini kami datang di muka hadirat-Mu Bapa. Dengan hati yang berduka dalam jemaat kami, Tuhan telah ambil dari tengah-tengah anak-anak, nenek moyang dan adik perempuan usia oleh. Dan dari kami jemaat terbaik, kami sebut dengan hormat. Usi Ines menurut bahwa Tuhan saja kasih kekuatan bagi anak-anak cuci dan saudara usi oleh dan Bung Atin. Lindungkan mereka semua dalam hari dan minggu-minggu yang akan datang ya Tuhan. Kasih kekuatan kepada mereka semua ya Bapa. Tuhan begitu pula aku juga angkat hati dan doa kepada jemaat anak-anak jemaat yang sakit dalam wilayah kami maupun di luar dan di dalam wilayah sini Tuhan. Tuhan berada di rumah dan Tuhan mengunjungi mereka yang sakit Tuhan. Sampai ada yang ada di rumah orang tua-tua yang tidak sempat kami bahagia di ibadah kami doa Bapa. Di surga melindungi dan biar meninggalkan mereka. Semua juga dengan kekuatan dan kesehatan yang terganggu kepada mereka Tuhan. Tuhan jauhkan kesakitan maupun mau daripada mereka. Tuhan begitu pun aku angkat hati kepada saudara yang esok pagi mengambil pekerjaannya Tuhan. Begitu pun maupun berjalan naik sepeda atau naik motor atau kendaraan apapun yang Tuhan. Tuhan jaga mereka sampai mereka di tempat kerja. Mereka akan bertemu dengan istri atau suami di rumah Tuhan. Anak-anak yang besok kembali cari kepintaran di sekolah ya Tuhan. Tuhan jaga mereka dalam perjalanan pergi ke sekolah. Begitupun kalau mereka pulang Tuhan, Tuhan jaga mereka dalam perjalanan. Kasih kekuatan kepada anak-anak ini, kasih kepintaran kepada anak ini, supaya mereka kalau dapat mereka pun kertasnya Tuhan, mereka bisa jadi angkat muka kepada orang tua, angkat muka kepada titik-titik dan ini Tuhan, saudara bersaudara. Kasih kekuatan kepada anak-anak, kasih kekuatan kepada ibu bapa juga Tuhan. Begitupun doa gereja kami akan tambah hari tambah kosong, kami minta Tuhan, ketuklah pintu-pintu mereka, ketuklah pintu hati orang tua-tua, anak-anak muda ya Tuhan. Satu hari, 1 jam di Tuhan punya rumah. Apa yang kami lakukan? Bisa pergi ke diskotek, jam-jamnya Tuhan, 1 jam di gereja, kami lupakan. Maka kami minta Tuhan masuk dalam hati anak-anak Tuhan. Tuhan yang tahu kami dalam waktunya ini Tuhan. Dan kami minta menserahkan anak-anak muda begitu orang tua-tua dalam tangan-Mu ya Bapa. Begitupun aku angkat dan aku berdoa juga kepada orang-orang organisasi dan jemaat kami ya Tuhan. Baiklah, begitupun Gusti Stifting, begitupun MDS. Begitupun ya Tuhan, mari. Begitupun kami minta Tuhan, barang majelis gereja, begitupun kehendak jemaat yang pegang apa jemaatnya Tuhan. Begitupun kami minta Tuhan kasih kekuatan. Pendeta-pendeta banyak yang sudah masuk pensiun dan kami punya pendeta kurang ya Tuhan. Begitupun kami minta Tuhan juga sempat kasih kekuatan kepada pendeta-pendeta semua ya Bapak. Begitupun pendeta Rufin yang ibunya, mamanya meninggal, kami minta Tuhan juga kesana kasih kekuatan kepada dunia. Begitupun kami minta Tuhan, apa yang aku minta dalam hatiku ya Tuhan, jemaat juga angkat hati kepada ego ya Tuhan. Apa yang jemaat minta depannya Tuhan, Tuhan membukalah hati mereka. Tuhan sempat apa yang kami minta Tuhan, kasih. Biar bukan hari ini, malah akan datang ya Tuhan. Apa yang mereka minta Tuhan, kasih. Apa yang mereka tuntut, Tuhan kesana. Dan Tuhan berilah kesabaran kepada mereka semua. Bapak yang meminta daripada ini, doa akan tidak sempurna ya Tuhan. Dan aku minta kepada kami berdoa, Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga.
Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, melainkan lepaslah kami pada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih kami menyanyi dari PSA 238 ayat yang pertama dan ayat yang ketiga. Ayat yang pertama kami menyanyi dengan Melayu, dan ayat yang ketiga kami menyanyi dengan bahasa Belanda. Kami puji Tuhan. Kami puji Engkau, Tuhan yang punya kuasa, dibesarkan namamu, bahwa Tuhan menerangi apalah kamu dengan wajahnya dan mengasihi kamu, bahwa Tuhan menunjukkan apalah wajahnya kepada kamu dan mengaruniai kamu dengan selamat. Mogen de Heer u zegenen en u beschermen. Mogen de Heer het licht van zijn gelaat over u doen schijnen en uw genade zijn. Mogen de Heer u zijn gelaat toewenden en u vrede geven. Amen.